Ik maak voornamelijk content over eten en ik ben gewoon mezelf, dus ik doe wel soms rare dingen. Ik ben geboren in Utrecht en mijn moeder is Antilliaans en mijn vader is Nederlands. Curaçao betekent eigenlijk alles voor mij, want ik ben alleen maar opgegroeid met mijn Antilliaanse familie. En ja, ik hou eigenlijk alles van Curaçao wel. Eten, de mensen, de vibes. Ik hou van eten. Door eten word ik altijd blij. En ik vind het ook gewoon leuk om het te maken. Maar dan op mijn manier. Mijn manier is op rare plekken eten maken, zoals in de trein. Ik studeerde media en communicatie, maar daar ben ik nu mee gestopt. Maar ik ga binnenkort wel weer beginnen. In 2024 komen heel veel nieuwe dingen aan. Ik mag er nog niet zoveel over vertellen, maar het is sneller dan jullie denken. Ik zat op de basisschool, daar was ik begonnen. Ik denk dat ik in groep 7 of 8 zat, dus dan ben je volgens mij 10. Toen maakte ik YouTube-video's. Ik had echt maar 3 abonnees, maar dat vond ik helemaal niet erg. Want ik vind het leuk om video's te maken en vooral het editen vind ik heel leuk. En ik ben er ook wel goed in. Dus ja, ik deed het eigenlijk gewoon voor mijn plezier en niet omdat ik per se een doel had om bekend te worden. Ik maakte vlogs en tutorials. Ik ben fulltime content creator en daarnaast werk ik ook nog. Ik besteed eigenlijk elk moment aan content maken. Dus ik doe het gewoon buiten de werktijden om. Ik werk ook pas in de avond en in de nacht, dus ik heb eigenlijk overdag de hele dag tijd. Als tip heb ik, ja, doe gewoon wat je leuk vindt en wees jezelf en blijf ook jezelf. Niet op, want dat is heel belangrijk. Als je 1 keer geen goede views haalt, moet je niet gelijk opgeven. Want het is wel gewoon een proces en je moet wel weten wat werkt en wat niet werkt. Een hoogtepunt van mij was dat ik naar Phonix was gegaan en dat ik daar mijn tosti-apparaat mee had genomen, maar dat het brandalarm afging. De uitdagingen zijn dat je ook wel eens nare dingen meemaakt. Dus nare comments, mensen die op straat nare dingen roepen, geen respect hebben eigenlijk. Ook als ik met familie loop, dat maakt er allemaal niks uit. Dus dat is wel waar je ook rekening mee moet houden. Ik vind comments niet erg. Dat doet me niks eigenlijk. Aan het begin natuurlijk wel, maar ja, ik denk gewoon van, eigenlijk ben je mijn fan, want anders zou je niet naar me kijken en de tijd nemen om een comment te plaatsen. Dus dat vind ik niet erg, maar het is wel vervelend als mensen in het echt dingen gaan roepen als ik bijvoorbeeld met mijn moeder ben. Het is gewoon geen respect. En ook niet leuk voor mijn moeder. Ik vind het minder erg dan zij, denk ik. Ja. Ja, ik ben wel... Ik let wel op wat ik maak, want ik ben ook een voorbeeld voor jonge kinderen. Dus ik moet sowieso letten op hoe ik praat en hoe ik doe en bijvoorbeeld hoe ik eruit zie. Het gaat gewoon vanzelf. Ik ben mezelf. Ik hoef ook niet echt heel anders voor te doen dan ik echt ben. Ik haal mijn inspiratie gewoon uit het dagelijks leven. Als je dingen ziet gebeuren, dan denk ik van, oh, dit kan ik ook naspelen. Dat is gewoon de realiteit. Dat is ook gewoon waar ik viraal mee ga, omdat ik echt laat zien wie ik ben. Wat mensen ook vinden, het maakt me niet uit. De tijd op Curaçao was heel leuk. Ja? Ik ben naar veel feestjes gegaan. Ja. Daarom is mijn stem ook helemaal weg. Ja, lekker weer, eten, alles is goed hier. Mijn advies aan jongeren is dat je ook moet onthouden dat social media niet de realiteit is. Want iedereen doet zich veel mooier voor dan dat is. Dure spullen, maar je weet niet wat daarachter zit. Of diegene veel dure spullen heeft en uiteindelijk eet diegene niks de hele dag. Of ja, je kan er wel zo mooi uitzien van binnen, maar je weet niet wat voor problemen diegene heeft. Dus ja, social media is niet alles.
Volg Extra om alle interviews in de gaten te houden.